En legt de bal die pan klaar voor een heerlijke treffer, zeg. Dit lijkt even Flipperkast. En dan hier, Jonas Nijland. Oh, dat is het enige woord wat hier op zijn plaats is. De monden vallen even open op Sportpark Ezingen in Meppel. Dit is een wereldtreffer in Meppel. En even later hoor je weer met de vrije trap. En let u op Nick Koster. Boom! En dat is ineens. Hij bepaalt de eindstand op 3-0. En de omroepen riepen het al. U kunt hem terugzien op TV Drenthe. Nou, laten we hem in vertraging nog even zien. De 3-0. Veld, ondanks dat het spannend is, blijft het interessant. En dan diep in blessuretijd gebeurt er dit. Let op. Wat een schitterende treffer. Prachtig. Het is Remco Lachenal. En zuur voor CSVC, want hierdoor geen kans meer op die tweede periode. Maar wat een schitterend doelpunt. En daar kan ook de trainer van genieten. Ja, natuurlijk geniet ik daarvan. Want het is gewoon een wereldgoal zoals hij binnenvalt. Het is voor ons jammer, maar het is gewoon een supergoal. Dit is Frank Fokke. Mag zomaar naar binnen te komen en legt de bal die pan klaar voor een heerlijke treffer, zeg. Het is Mark van Bergen. Ja, dit is echt stijf in de kruising. Prachtig gedaan en staat weer gelijk. 1-1. Ja, Van Bergen haalt prima uit, beetje buitenkant rechts. En Kok, ja, is volstrekt kansloos. Jorn Smit gaat het doen. Smit, hoho, schitterend! Jorn Smit met de verdubbeling in de wedstrijd 2-0. Een poeier van je welste van de middenvelder van Hodo. RTV Drenthe.